Op dinsdag vindt er in Amsterdam een gewapende overval plaats op een geldloper van Geldnet. Wat de twee overvallers niet weten is dat de Amsterdamse politie een speciaal roofteam heeft dat de hele overval ziet gebeuren. Meteen wordt de achtervolging ingezet. Na het lossen van een waarschuwingsschot weet een undercover-agent één van de overvallers te overmeesteren. Vanmorgen is het primair van een agent van het roofteam erin geslaagd een overvaller te arresteren die het had voorzien op een geldloop. Het was zo dat er een geldwagen van een watertransportmaatschappij voor de bank verscheen. Geldloper ging er binnen toe, kwam na verloop van tijd naar buiten met een geldkoffer. Op dat moment verscheen de overvaller, die drukte zijn vuurwapen in de zij van de geldloper en die wilde de geldkoffer hebben. Een agent van het roofteam die daar toevallig ter plaatse was, zag een en ander gebeuren. Die rende erop af, trok zijn dienstpistool en de overvaller schrok zodanig dat hij onmiddellijk de benen nam en even verderop achter een boom ging zitten. Op dat moment loste de politie maar een waarschuwingsschot. Toen hield de overvaller ervoor gezien, ging op de grond liggen en kon worden aangehouden. Terwijl meerdere agenten naastig op zoek zijn naar de andere overvaller, begint de technische recherche onmiddellijk met het inventariseren van al het bewijsmateriaal. Jaarlijks krijgen ruim 2000 geldinstituten te maken met een gewapende overval. Dat zijn ruim 5 overvallen per dag. Wij missen nog een tweede man. Kennelijk stond de man die hem zou transporteren al klaar. Die is verdwenen op een motor, die is spoorloos en we weten nog niet wie dat is. In Amsterdam is het aantal overvallen toegenomen met bijna 40%. Afgelopen zaterdag vond er in Amsterdam-Oost ook al een overval plaats op een geldloper van Geldnet. De politie heeft het gespecialiseerde roofteam onlangs nieuw